Bakoender. Geboren op 1 maart 1886 te Paramaribo, overleden op 17 november 1957 te Paramaribo. Onderwijzer, cultuuractivist, pleitbezorger voor het Sranang Tongo. Julius Gustaf Arnoud Koenders, Papa Koenders, kreeg op de Vreubelschool van de Evangelische Broedergemeente in 1890 onderwijs in het Sranang Tongo. Op de basisschool had onderwijsinspecteur H.D. Benjamins deze taal echter verbannen, omdat hij Neger-Engels maar minder waardig vond. Koenders was van 1903 tot 1936 onderwijzer en moest lesgeven in het Nederlands. Na zijn pensionering beijverde hij zich om aan te tonen dat het Sranang Tongo, zijn moedertaal, tevens lingua franca van Suriname, een volwaardige taal is. Van 1946 tot 1956 publiceerde Koenders het maandblad Futuboy, waarin artikelen over zijn eigen taal en cultuur met het comité Bohama Potianumakandra organiseerde hij jaarlijks tijdens Kitty Kotti een Sranang Netti met een zelfgecomponeerd volkslied en sketches. Zijn vertaling van Nederlandse poëzie markeerde in 1945 het begin van de Surinaamse letterkunde. Van Koenders verschenen ook 1 juli 1863-1943 Fumemre Viafo in memoriam der vaderen, het Surinaams in een nieuw kleed met oefeningen 1943 en Siksi Ting Ting, mooi, een bekende singi na Sranang Tongo 1944. In Paramaribo zijn een straat en school naar Koenders genoemd.